Er zitten nog zaden in mijn leven. Er zitten alleen niemand die naar ze. Ze griepen eraf niet met heren. Ze vragen zich 10 keer per dag af waarom je het nooit zoals ik het wil. Ze werken te hard, hebben nooit geen zin. En als ze wat zeggen, dan muur aan me stil. Ze doen wat ze doen op het verkeerde moment. Je komt ze nachtelijks aan het leven. En altijd gooi zin maken zich nooit echt druk. Nooit een eigen grapje verleden. Ze hebben van alles en altijd geluk. Ze praten eraan en ze lachen te veel. En met problemen zien ze zo klaar. Wat ze niet snappen, dat is flauwekul. En wat ze niet weten, is meer staan gewoon. De ene die rent veel zijn leven, de andere wandelt heel rustig weg. Hij zei er alles vergeven, en hij zegt ze mogen het hebben van mij. Morgen ook loopt en wat nog kind. Niemand die zegt oh wat goed is of slecht, niemand die weet wie verliest of wie wint. Je komt op het eind met jezelf terecht.